This will do. So I wanted to go from Postojna to, to the sea with my bike, but it broke down, so I left it in Postojna. I'm now going to the number one hiking path that goes to there. It goes over mountains and stuff like that one. Called Nanos. So yeah, day one. This is of course gonna be a disaster with my crappy decathlon shoes. Gonna try to sleep on that mountain to have a nice sunrise tomorrow. So if I have to get there today, it's now 1 o'clock maybe. Yeah. Probably gonna freeze my ass off on the mountain, but it will do. This thing for a long time, and I think it looks like it's infected or something. If you press it, like, juice comes out. This was my campsite. That's where I need to go, I just don't know how. Yay, ik ben op de top van Nanos. Daar bij die kerk sliep ik de eerste nacht met de fiets nog. De tweede dag ging die fiets stuk. Ben ik terug naar Postojna gelopen en die kloot staat daar. En diezelfde dag een beetje via daar, ergens daar onderin. En nu dus hier, het is nu 12 uur. Tweede dag wandelen, ik probeer gewoon lekker heel relaxed te lopen, rustig aan. Kracht te sparen. Ik heb nog geen flikker opgeschoten, volgens mij. En de zee is nog ver. Het is hier een beetje te winderig vaak voor bomen. Het is nog geen boomgrens. Het is 1200 meter. Fucking morgen, het is maandag 6:30. Kamp is al bijna opgeruimd. Het waait vrij hard vandaag. Dat heet Burja, dat is wind uit het oosten van de Hongaarse plains, zeg maar. Ik kwam er tegen voorbijgangers langs. Ik vroeg of het oké was dat ik hier was. Ze zeggen ja, maar ik hoop dat er geen beer komt. Is het even. Ja, is dat. Ja, wat doe je als er een beer komt, weet je? Ik denk, moet je dan gewoon stil blijven liggen? Of moet je geluid gaan maken? Als je in je tent ligt. Ik zie al voor me dat hij dan in mijn buitentent inkomt om mijn eten op te eten en weer weggaat. Kan ik op zich wel bij leven. Ik moet daar ergens naartoe, naar Vremschica. Het is een volgende berg waar ik een stempel krijg. Het is 1000 meter hoog, maar ik ben al op 600 of zo, dus dat scheelt. En dan door naar Skotjanska Jame.
Dat ligt dan op 350 of zo. En dan zit mijn reizen daar misschien op. Moet nog zien of ik naar de zee ga. Een beetje ver allemaal. Nou, dan was wel later. Jodig. Een best wel dikke lindenboom. Damn! 6 meter in omtrek. Is dat helaas niet bij oud is. Holy fuck, een glazen fles. Check it out. Een verse melk. Voor een euro. Oké, die fles is 50 cent, maar voor een euro biologische verse melk. Moet ik nog op stop drukken? Of? Kut, ik heb nog 0,01 liter. Maar mijn fles is vol. Een mogel ben ik. Je moet deze melk eigenlijk koken, maar fuck it. Ja, dat is melk. There I was yesterday. And I need to go to that hole there. If I'm correct, that is the cave, Skočanska Jama, which is prettier than the goedemorgen. Ik heb een kaars gekocht gisteren. Ja, het is nog te donker om ene flikker te zien. Maar ik heb een probleem hoor. Volgens mij zijn er wolken binnengekomen. En dat zou het goede weer wel eens kunnen laten vertrekken.
Echt, we zien het wel. Het lang nog een dag. Mijn motto is een beetje, als ik vandaag nog kan lopen, loop ik vandaag. En dan, ik denk dat het wel gaat lukken. Ik heb mijn laatste paar verse wandelsokken aangetrokken. Dan wordt het rantsoeneren en vieze wandelsokken aantrekken. Hoor je dat? Is het een uil of zo? Ik zit trouwens onder een boom waar mijn eekhoorns in zitten. Echt vervelend, man. Die beest gaat de hele nacht door met nootjes verzamelen en zo. Ze tieven al hun rommel op je tent en zo. En ja, asociale dieren. Reporting from Slavnik. I don't know if you can see that there should be nanas where the strip started. Today I walked quicker than the signs. I think it's like 9 hours till the sea from here, so maybe I can do that tomorrow. That's where the fuck I need to go. As you can see Koper there. There you can see the city of Thirst. That's right, the city of Thirst. I can easily do that in like... That would mean that my predictions of being there on Wednesday are correct. That would be fucking amazing. These signs can mentally break. Okay, no sign of the sea. Also not here. Toch wel tof uitzichten. Dit is waar kamp vandaag is. Nog 800 meter hoogte. Ik heb het gevoel dat het niet super koud wordt vandaag. Goedemorgen. Al 7 ochtends. Ja, epic hoor, epic. Zo fucking heerlijk geslapen hier, dat wel. Gewoon lekker warm, weet je, die lekkere warme, klamme zeelucht. Ik zag mijn eigen adem niet eens vannacht. Fucking chill. Als een baby heb ik geslapen.
Op naar de fucking zee. 8,5 uur. Het is nu, zeg 7 uur. 4 ben ik daar. Het is hier in ieder geval gewoon lekker warm hoor. Lekker vochtig. Lekker dank. Ik vind het wel echt balen hoor, van het weer. Yeah, that's Italy already. I presume. With a stupid, sexy economy.